Het Simmerblomke. Ik sta in Dokkum en ik ben op zoek naar Mark Wiensma. Zijn vriendin Antje had dus een mailtje gestuurd en vertelde erin dat Mark al sinds 1 januari corona had. Hij had er nog steeds bot last van, dus ze vond wel dat hij een opkikkerke broeken koop. Dus daarom heb ik een mooi simmerblomke meenam, een mooi boeketje van Yildiz Bloemenboutique uit de Westerheen. Dus hopelijk kunnen we je meer mij verrassen, dus we zullen even zien. Ik moet op 42 wezen. Oh, Ja, dan ben je waarschijnlijk Mark. ja, dat ben ik, ja. Dat is Mark, sure, zo. Helemaal leuk. Ik heb een verrassing. Oh, wat leuk. Waar reed dit van? Nou, van iemand die had een mailtje naar je gestuurd, want die had dus verteld dat je in januari corona had. Ja, klopt. En eigenlijk nog steeds last ervan. Ja, behoorlijk, ja. Ja, burg en kwaadaarmig en les van de borst. Ja, Dat had er flink ingehaakt aan. ja, klopt. Ja, en nog. Ik ben onder behandeling van diverse specialisten, dus ik hoop dat het weer doorgaat. Nou ja, de wie en die zei, dat verdient wel even een oppepperen. Want Ja. Mark had het zwier gewoon, dus die verdient wel even een mooi simmerblomke. Heb je enig idee waar dat west gaat? Nee, ik heb een flauw idee. Misschien had je wel, maar... Dat klopt het helemaal, ja, Oh. je vriendin. Nou, wat leuk. Hartstikke leuk. Ja, Die vertelde dus het verhaal en die zei, nou, ik wil heel graag even een oppepperkie aan, want het had toch wel zwier west op aan de periode ja, natuurlijk. behoorlijk. Maar ja, het komt wel goed. Positief blijven, hè? Ja, je hebt er wel vertrouwen in dat, Ja, dat je tuurlijk. wel stijlen cellen. Ja, tuurlijk. Je mag vertrouwen houden, hoor. Dat kun je wel ophouden. Hè? Nou, toch een beetje in de tuin ondergang, dat Nou, slaat dan af en wel. toe liet ik maar in conditie blijven. Dus af en toe dan, nou ga ik dat stukje dingen doen op elkaar waar even zitten, maar dan ben ik weer bij houden. En dan ga ik als mijn hoer ook weer verder, doe ik weer even een stukje. Je moet er wel in beweging blijven. Dus het is het ons. Ja, dat is wel belangrijk om toch een beetje Ja, je conditie moet de wat te conditie. Ja, ja, af en toe dan een blokje rennen in 20 minuten en nou ja, dan mag ik weer een bekomen. Maar ja, het je er al bij zei, dat rust. Ja, dus het is even wat behelpen, maar op deze manier dan langzaam er weer bovenop. Ja, klopt. Nou, ik jou om je hoor, alsjeblieft. Een mooi Super, hartstikke boeketje. mooi, dankjewel. En nou ja, hopelijk slaagt het even voor een Ja, mooie nee, vind ik opkikker. hartstikke leuk. Ja, super, dankjewel. Wist ik iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroch. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.